Nou, hier ziet u onze voorraadschuur. En dit is met name de artikelen die we uit winkelacties opdoen. De heegste baas van het bisdom Ljouwert-Greens krijgt een roenliering terug het gebouw. Van hieruit krijgen meer dan 250 huishoudens in de stad 2 keer in de maand een pakket met boodschappen. En dat worden er heel tijd meer. De voedselbank moet het benamen hebben van stiepen van particulieren, bedrijven en ook kerken. Ze had het bisdom mij betalen om deze auto. Als er grote dingen ontuigd worden matten, bijvoorbeeld een nieuwe auto of vriesinstallaties, dan hebben we hulp nodig. En daarom is dit voor ons PR heel belangrijk dat de bisschop hier bij ons op situeert in het zien hoe uw bedrijf gerund wordt. Maar eigenlijk zit er natuurlijk toch iets tragisch onder, want het geeft aan dat een deel van de plaatselijke bevolking zich niet zelf kan redden. Maar goed, je kunt ook zeggen, nou, dat is ook een teken van onderlinge solidariteit, dat we hier wel bereid zijn om mensen die echt in de marge zijn geraakt, sociaal-economisch, om die dan ook te helpen. Bij de Ljouwerter Voedselbank binnen zo'n 70 vrijwilligers actief.